zijn die instellingen toegerust om onze mensen te helpen? Hebben de instellingen zicht voor onze mensen? Hebben onze mensen zicht van wat de instellingen te bieden hebben? Daar moet de oplossing van komen. Daar moeten wij zicht op hebben. De reguliere onderwijsinstellingen. En ik kan je zeggen, in de praktijk heb ik gevallen meegemaakt, nietwaar? Dus dan denkt men dat men een Antilliaan plaatst. Dat is in Amsterdam gebeurd bijvoorbeeld. Men plaatst een Antilliaan in zo'n grote instelling. En dan gaat die Antilliaan functioneren in die instelling als een wormvormig aanhangsel. En dat is niet de bedoeling. De instelling moet de verantwoordelijkheid dragen. En als wij gebruik maken van Antilliaanse deskundigheid, moet het ingebed worden in de Antilliaanse deskundigheid. En dat wordt een nieuwe uitdaging waar wij als beraden op toe moeten zien. Hoe kan dat gebeuren? Hoe kunnen wij dat tot stand brengen? En dat is een mooie uitdaging voor de normalisatie. Kijk, als we het hebben over al die projecten die er bestaan, al die diverse interventies die je hebt, en ze zijn allemaal in de wilde weg. Als we het hebben over school, er zijn heel veel scholingstrajecten geweest. Bijna alle oplossingen liggen in het vlak van de scholing. Je hebt een heleboel trajecten geweest, de SPA-projecten, naar toeleiding naar werk. We hebben overlastbestrijdingsprojecten gehad. We hebben woonbegeleiding gehad. We hebben leerwerktrajecten gehad. We hebben instabiele gezinsprojecten gehad. We hebben nazorgprojecten gehad voor gedetineerden. Allemaal leuke projecten die allemaal bedacht worden. En ja, ik heb een begrip voor. Iemand ziet een gat, die creëert een project, die doet een aanvraag. Ja, en het project gaat draaien. Oh, dat zijn koude projecten, koude. Het probleem is niet opgelost. Dat is de realiteit. Dat is 20 jaar heeft dat plaatsgevonden. En al deze projecten zijn allemaal behoeftes die kunnen bijdragen, maar ze moeten wel gefocust zijn. Ze moeten allemaal gefocust zijn in één richting. En het gaat over onze doelgroep. En de richting van onze doelgroep is, ze moeten gericht zijn op de revitalisering van onze mensen. Nantigo gaan je bieden atrobe. Elk mens die heeft leven nodig. En soms gaat je voedingsniveau omlaag, dan moet je weer extra voeding krijgen. Maar jij, de mens, moet voeding krijgen om zelfstandig verder te gaan. Dus die revitalisering, de revitaliseringsgedachte, dat is eigenlijk al deze projecten, die moeten allemaal erop gericht zijn om onze mensen toe te rusten om zelfstandig te kunnen wonen en werken in deze samenleving. Maar dan ga je in forza om zelfstandig te kunnen wonen en werken in deze samenleving. Daar moeten wij op letten. Daar moeten wij kijken van wat zijn de belemmeringen. Daar moet onze emancipatie op gericht worden. Wonen, zelfstandig wonen en werken in deze samenleving. Als je dat bereikt, dan krijg je geen overlast van onze mensen. Als je dat bereikt, dan krijg je minder criminaliteit. Dus je hoeft niet per se te gaan investeren in criminaliteitsbestrijding. Zorg ervoor dat onze mensen zelfstandig en onafhankelijk in deze samenleving kunnen wonen, werken en recreëren. Dat noemt men dan, het moet gericht zijn dus op de emancipatie en de normalisatie.